door de eenheid Limburg bij Roosteren op de Hoge Weg. Het verkeershandhavingsteam van de eenheid Limburg controleert alle passerende bestuurders op hun snelheid met behulp van een lasergun. Deze motorrijder is als eerste aan de beurt. Meneer, we zijn bezig met een snelheidscontrole. Ja. De collega heeft uw snelheid gemeten. U reed 106, u mag hier 60. 60? Ja, 60 jaar. Het is een 60 kilometer weg. Als u zich omdraait, ziet u het bord meteen staan. Kijk maar in de spiegel. Ziet u het bord 60 staan? Ik had graag van u een geldig rijbewijs erin staan. Ja, merci. Meneer Ullinger, u bent niet tot antwoorden verplicht, maar waarom reed u te hard? Ja, ik vind hier wel een toer. De hoogte van de boete is een officier van justitiezaak. Officier van justitie zal ik een schikkingsvoorstel sturen in een tijdsbestek van 6 tot 8 weken. Mm-hmm. En als je het met de schikking eens ziet, kent je die betalen. Zit je niet eens, kent je de zaak voor te komen eventueel. Okay. Goeie reis verder. Goed, dankjewel. Dag. De Suzuki-rijder mag weer verder en vervolgens is de beurt aan de bestuurder van deze Iveco die een verboden aanpassing op zijn stuur heeft aangebracht. Goeiedag meneer. Hallo. Verkeerscontrole. Meneer, ik heb even een opmerking. Die stuurknop, die moet je niet op het stuur op de auto hebben, want daar heb je geen code voor. Dat is een aanpassing voor gehandicapten. Op een tractor? Ja. En in een vrachtwagen dan? Nee, mocht er niet op. Alleen op een tractor. Op een landbouwvoertuig mocht erop, maar in een auto mocht er niet op. Hallo. Dus die moet je eraf halen. Heb je er materiaal voor bier? Nee. Ja, het is als een bekeuring of eraf halen. Dus hol hem eraf. Ik moet niet veel, dus ik kan hem niet uit. Ja, hol hem eraf, maar dat mocht niet. Als de volgende keer erop zit, kost het 130 euro. Hol hem eraf. Ja? Ik kan hem in het stuur doen. Nee, maar dat klinkt heel raar, maar het mocht er niet op zitten. Doe maar. Oké, ding in de gordel, bier wegrijden. Ja, dat doe maar. Goeie reis, hè? Yo. De bestuurder wordt in de gelegenheid gesteld om de stuurknop te verwijderen en voor deze keer blijft het bij een waarschuwing. Goeiedag meneer, verkeershandhaving. Dit is mijn snelheidscontrole. U rijdt 92 km per uur, nu druk je in autogordel. U mag op deze weg 60. Dat krijgt u nu geld, ik krijg u eerst in zaak. Ik krijg voor de snelheidsoverschrijding in de buurt. We hebben het NOS-journaal erbij geroepen. Nee. De gordel die kost 130 euro, die krijgt u een waarschuwing voor van mij. De snelheidsoverschrijding die is 279 euro en er komen 7 euro administratiekosten bij. Alsjeblieft. Oké. Okay, nou, denkt u de volgende keer aan de autogordel, meneer? Bedankt dat u de autogordel door de vingers heeft gehoord. U zult de post tegemoet zien. Duurt een week of 6 tot 8 voordat hij komt. Ja? Hoe langer hoe beter. Goeie reis verder. Oké, heel blij. Dag. Deze bestuurder is gematst, want hij krijgt maar 1 bekeuring. Ik zag wel op een gegeven moment een agent aan de zijkant en die zat met een apparaat. Ik denk, dat is ofwel een detective. Ik zat me echt af te vragen, wat doet hij daar? Ja, toen zag de politie, oké. En toen was dat te laat. Dan weet je hoe laat het is. Terwijl de man zijn weg vervolgt, is de volgende hardrijder alweer staande gehouden. Maar deze bestuurder stopt midden op de weg en wil niet meer voor of achteruit. Alle reden om een gesprekje met hem aan te knopen en dat is een kolfje naar de hand van oudgediende Don van der Stoep. Zet even de motor even uit. We hebben u gemeten met 103 km per uur bij 60 km per uur. Dat is te hard. In verband met de verkeersveiligheid vind ik dat. Wat vindt u ervan, verkeersveiligheid? Nee, niks mee te maken. U heeft er niks mee te maken? Ik kom niet op de camera meer. Ja, daar kunt u heel lang over discussiëren, maar die mensen die filmen mijn werk en die mogen hier filmen. En ik moet heel eerlijk zeggen, als u zo met zo'n jas zo blijft zitten, zo denk ik dat een beetje vreemd overkomt. Mij maakt het niet uit hoor. Het was dus 103. We gaan 4 kilometer correctie gehad er vanaf. Dan komen we op 99 km per uur komen we uit. Dat is 39 km per uur te hard. De officier van justitie in deze neemt een beslissing en die gaat dus ook eventjes kijken naar het verleden van u, hoe het is op verkeersgebied. Ik weet niet hoe het verleden op verkeersgebied is. Dat weet u. Maar in ieder geval, die houdt daar in ieder geval rekening mee. Hey, doe voorzichtig aan. Hou je een beetje aan de regeltjes hier in Nederland. Je bent geen onbeschreven blad. Wees er zuinig op. Ja? Oké. Hey, de gordel om. Oké. Deze bestuurder weet niet hoe gauw hij het toneel moet verlaten en zal later een bericht krijgen van de officier van justitie. Hey, goeiedag. Meneer, de reden van de staanhoudingse snelheid. U reed 111 van 80 is toegestaan, dus daar krijgt u een procesverbaal voor. Had ik graag even een geldig rijbewijs erin zagen. Ik ben niet tot antwoorden verplicht, maar de reden van de snelheid. Soms rij je wel eens wat hard. Okay. Ik was niet in de veronderstelling dat ik 111 km per uur reed. Ik weet ook niet hoe u dat gemeten heeft. Ja, de collega die stond daarnet met de lasergun. Okay. Die heeft gemeten dat u 111 reed. Dus
Kan ik dat ergens zien? Of, Nee, hij meet u. Hij zet die gegevens op de laser en geeft die door. En vervolgens gaat hij weer door met meten. Dus hij geeft ons de gegevens van de gereden snelheid. En dan nog eens een keer de meetafstand, zeg maar, die voeren wij in het apparaat in. Dus, ja. En hoe weet ik dat dat klopt? Ja, we gaan niet zomaar wat zeggen. Ik bedoel, we maken op AMSI het proces verbaal op. Ja, we gaan niet maar zomaar iemand voor snelheden opschrijven of noem maar op, dan, wat gewoon helemaal niet klopt. Oké. Okay. Dus daar mag je wel van uitgaan. Maar dus als verklaring kan ik opschrijven van iedereen rijdt wel eens te hard. Nee. Wat u net zei. Of? Nee, ik was niet in de veronderstelling dat ik 111 kilometer per uur reed. Dus. Nou, dan schrijf ik dat als verklaring op. Ja. Meneer, het boetebedrag is €250, dus dat is fors. Dus als ik probeer de volgende keer op de snelheid te letten. Dan, dat zal ik doen. Dat scheelt een aantal duiten. Ik wens u ondanks dat nog een fijne avond. De bestuurder mag zijn weg vervolgen met een boete van €250 op zak.